Om te kunnen reizen heb je een paspoort nodig en voor het autorijden een rijbewijs. Beide producten koop je bij de uitvoeringsorganisatie Publieke Zaken van het ministerie van Bestuurlijke Planning en Dienstverlening. Het geld dat je hiervoor betaalt moet worden afgedragen aan de landskas. Het betreffende ministerie is verantwoordelijk voor de interne beheersing die waarborgt dat dit op tijd, juist en volledig gebeurt. Deze interne beheersing dient te voldoen aan 5 internationale criteria: goede interne beheersingsomgeving, risicoanalyse, goede interne beheersingsmaatregelen, goede communicatie en bewaking van de goede werking van de interne beheersingsmaatregelen. Deze criteria worden vergeleken met een huis. Dit huis heeft de interne beheersingsomgeving als fundering en de bewaking van de goede werking van de interne beheersingsmaatregelen als dak. Deze 2 zorgen dat de interne beheersingsmaatregelen, de risicoanalyse en de communicatie werken zoals gepland. Uit het onderzoek van de Algemene Rekenkamer Curaçao blijkt dat de interne beheersing van paspoort en rijbewijs niet voldoet aan de criteria. Hierdoor is het onzeker of de inkomsten van paspoorten en rijbewijzen van 2018 ter waarde van 4,5 miljoen tijdig, juist en volledig aan de landskas zijn afgedragen. Wil je meer weten over het rapport? Bezoek dan de website van de Algemene Rekenkamer Curaçao.